De huwelijksharmonie is zoek. Sinds zij steeds smelt voor Ludo Koek. Ludo Koek als hier maar eens doorkwam. Ja! Zo jong en nooit is Ludo Koek. Koekoek, koekoek, koekoek. Een elegante speler. Hij was de held van de spionkop, want ze riepen altijd koek, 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 koek. Ik hoor het nog altijd. Dat ze ergens binnenkomt, of binnenkwam, sorry, dan, ja, dan stond daar iets. En dan werd iedereen wel aangetrokken door zijn figuur of zijn persoon. Net 30 was hij toen hij stierf, de eerste glamourboy in het Belgisch voetbal. Het liet niemand onberoerd. Met Ludo Koek verliest ons land. Een van die spelers die het voetbal verheffen tot het attractiefste en populairste sport. Ik ben hier geen sentimentele jongen, maar twee keer in mijn leven werkelijk me moeten echt vermannen. Dat was eerst natuurlijk dat koor dat goed als gestorven was. En Koek. Ze heeft een held met korte broek. Zo jong en mooi te sluiten, Koek. Ja, van erg ver. Uniek. Hij kon heel goed aanvallen, hij kon scoren. Hij had een heel goede trap, heel goede lange pas, heel goede korte pas. Maar ook verdedigend was hij sterk, 1 tegen 1, goed met het hoofd. Dus hij had eigenlijk een vrij compleet profiel. Dus hij was volledig een moderne speler al. En hij was zijn tijd een klein beetje vooruit. En als de leden opkomt, dan roept ze, Koek is mijn. Hij was vooral bezorgd om zijn kapsel. En hij had zelfs een coiffeur mee in een match, want hij bleef altijd bijna de laatste in de vestiaire. Omdat man zijn haar moest fantastisch liggen, anders ging hij niet buiten. Een beetje de playboy gespeeld, omdat al die, fijn, in mijn persoonlijke opinie dus, al die andere portretten zijn een beetje stereotypiek, dus er is er misschien wel een verkeerd beeld ontstaan van mij. En ik ben nog altijd dezelfde en ik zal ook altijd dezelfde blijven. Ludo Koek was een entertainer, een levensgenieter en sfeermaker puur sang. Ook nog toen hij bij Inter Milaan door aanhoudend blessure leed nooit echt aan de bak kwam. Maar het beeld van de playboy, dat is niet echt waarheidsgetrouw. Wat mij ook gepakt heeft, dat was wat op zijn graf staat. Ik weet niet of je dat weet. Als speler was hij groot, maar als mens was hij niet evenaar en dat is zo'n beetje wat Koek was. Dat geeft ideale eer wat er was. Iedereen zag hem als een playboy, maar hij was een ander type. Koek, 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 koek.